Dat is nieuws van de voorpagina van de Extra vandaag, omdat het College Financieel Toezicht om duidelijkheid heeft gevraagd over een investering die de regering van Curaçao heeft gedaan. Eerder dit jaar is er 7 miljoen gulden toegevoegd aan het budget voor beschikbaar kapitaal voor de aankoop van gebouwen. En het CFT wil daar meer duidelijkheid over krijgen. 26 september van dit jaar heeft de regering van Curaçao minister-president Gilmar Pik-Pisas gemachtigd om deel te nemen aan de veiling van Campo Alegre. Daarmee heeft de overheid voor 8 miljoen gulden 3 percelen gekocht op het terrein van Kunuku Hatung en Cerro Fortuna. In eerste instantie verklaarde Pisas dat de regering van Curaçao het gebouw heeft gekocht, maar dat dit niet betekent dat Campo Alegre opnieuw als prostitutiecentrum zal worden geopend. Het CFT wil vooral weten waarom en waar het geld vandaan komt. En het geld lijkt nu afkomstig van het ministerie van Financiën.